Dit is de eerste corner in de wedstrijd voor de thuisploeg FC Dordrecht, zocht trainer Gerard de Nooijer. Corner wordt van links naam, kan dan inkop worden, dan is het de keeper van Cambuur. Maar als die het nog redden kan, dan tweede inzet wordt van de Rino Helle trok van Wermerskerken. Maar de derde inzet is rekken. Het is Maarten Pijnenburg, de centrale verdediger van FC Dordrecht, die het scoort. Hij krijgt dus ook 3 kansen om dat te doen. In de derde die benut hij dus. En zo rint Cambuur achter de feiten aan. 1-0 wie ik de rest dan. Nee, het komt Cambuur wat beter uit de startblokken. Dit is een waskogingskot van Tyrone Conrad. Hij zou nog een belangrijke rol spelen. Een paar minuten later. Want hier zet hij de onval zelfs op. Mooi saai van Wermerskerken. Die leidt hem waarom op Conrad. En boem, daar is hij. 1-1 voor Cambuur. Een mooi doelpunt. Een prima doelpunt van Conrad. En daarmee joeger de Cambuur supporters weer wat hoop op een beter resultaat. De frustratie aan de andere kant is duidelijk. En dan is het Cambuur dat even trots zet. En is het Conrad. Deze die mat erin Conrad. Maar hij schoot hem er voorlangs. En dat zou de opmaat wezen voor het verlies van Cambuur. Die echt een dramatische wedstrijd spelen. Want hier is de uitbraak van FC Dordrecht. Savas Moergos gaat er van terug. De sliding van Robert Schilder komt te let. Zocht het trainersduo van Cambuur. De penalty is terecht, jong. Terug de skiertjochter. En is het slachtoffer zelf. Moergos die het scoort. En waar zit Cambuur achter? Het is 2-1 voor FC Dordrecht. En dan komen we in de allerlaatste minuut. In het kader van Rin is lekker terug een verdediging hinnen. Is het hier de uitblinker Savas Moergos. Die dekt nog voor 3 is waar gekend voor FC Dordrecht. Ze hier nog maar 1 puntje hellen in de voorgaande wedstrijden. Maar ze straffen Cambuurs lethargie genadeloos aan. Toch te winnen met 3-1. Ik vind als je kijkt wat ons sterk heeft gemaakt de eerste fase. Dan was dat het team. En dat was dat op basis van compact, agressief, ook duels winnen en vervolgens vanuit balverovering de ruimtes goed benutten. Nou, dat zie je gewoon in deze wedstrijd helemaal niet terug. Wij hebben echt een hele matige wedstrijd gespeeld. Echt basisdingen die verkeerd gingen. Eigenlijk vanaf het begin, de tweede helft, kwamen we eigenlijk goed uit de kleedkamer, hebben wat omgezet. Dat leek heel goed te werken. De eerste 10 minuten, kwartier, speelden we precies eigenlijk zoals we wilden. Tussen de linies, daar een pakje goed door. Kwamen kansen uit, scoorde 1-1 en dan denk je eigenlijk van tijd om door te drukken. Maar het tegenovergestelde was eigenlijk waar.